schuim op. Ja, ik zo hoor. Ik wil hoor van. Herman, die is voor de eerste keer weer bij een. De boeg wiegt het stralend Zuiderkruis. Gedachten vliegen uit op vleugels van lichtjaren en teksten komen als vanzelf, maar zelden uitgesproken. Woorden moeten sober blijven met witregels onder het durend zwijgen. In alle tijden. Het stille, het stugge helmgras ritselt, zwaait boogjes in het zand. Zware bakenbalk biedt ruwhout een ruggensteun. Voor mij 100 overgangen die hun stapjes maken van blinkend zand naar diep donker stroomgat. Verder nog doemt zonbeschenen weer de volgende wachter. Tijd is hier eeuwig. Ik ken geen verbazing zolang ik hier zit. Opeens is daar een driemast vol schip, hooggetuig, trots wapperend van de campagne met vlaggen en wimpels zwierend van de stengen. Dat bruisende mijn vergezicht doorkruist. Nog eentje of twee? Ja, nog eentje hoor. Vijf of twee? Nee, maar allemaal. Ah, het is wel een beetje veel van hetzelfde, hè? Oké. Gaat de diepte in, hè? Ja. Goed. Dan gaan we nog even in het boekje verder. Ja, ik heb ook een beetje meegevoel met die vissers en. Toen de afsluitdijk gebouwd is, toen waren al die Zuiderzeevissers, die waren opeens van hun beroep verstoken, ja. En het hele stand blijft in Friesland. Nou, even zien. Zuiderzeegetij. Opeens van de Atlantische Oceaan terug naar de Zuiderzee. Het heeft zich in hun hoofd vastgezet. Het zuizen en ruisen, aanblazend en aanrollend, samenvloeiend tot één geluid, het eilandgeluid, hun eilandgeluid, dat bij hen hoort, zoals ze zelf behoren bij die smalle strook, hou vast, dat schamele rijtje huizen kleumend. Grond die zich wil bergen, en wegduikt voor het stijgende getij, tot onder het plankier het zilte gras toch weer boven komt, het smalle rif weer heeft doorstaan, zich opricht en verademt, verhoort verlangen naar een hemel schoongeveegd voor drogend warmte, toch weer doorgebroken zon. Het zuis en bruisen is verstild, verdrongen naar de achtergrond. Maar nooit geheel verstild. Dit was wat ik bedacht. De kooi op mijn schip dat in het dok lag. Geen trilling, totaal bewegingloos met zwijgende motoren. En ik niet slapen kon. Is het zoiets wat de schokker heeft gevoeld? Verbannen naar het vasteland, naar een straatje in Kampen, in zijn bed. Voor goed gestrand. Ja, dat is mooi. Nou, iets vrolijks dan om met te eindigen dan. Ook over de zee dan, hè? Ja. De zee is een vrouw. Ja, waarom is de zee een vrouw? Zij is nooit gelijk. Oogstrelend, spiegelend, sereen. Een lieflijk waterrijk. Maar morgen vroeg. Dan staat ze op met een woest humeur. Ze gooit en smijt alles dooreen. Leeft zich uit in willekeur. Heel plotseling bedaart ze weer. Ligt op in een valse tint.
Zoals een meid die ter kermis gaat, weet hoe ze haar maatjes vindt. Wees dan juist beducht voor haar, want ze verrast je met een bui. Ze grijpt haar eerste beste kans en breekt je mast en tui. Zij is een vrouw, dus vergeef je al. Want je weet ook, op het moment, hoe zij je wiegen als je liefje zal. Zoals dat elke zeeman kent.